heb een staart gemaakt en die verdeeld in 3 ongelijke plukken, van klein naar groot. Ik begin met de kleinste pluk en maak daarin een 3-strenge vlecht. De link van de staart zet ik in de beschrijving. Nu ga ik de vlecht losjes trekken, van beneden naar boven, zodat hij wat breder wordt. Als ik daarmee klaar ben, gaat er een elastiekje in. Hetzelfde herhaal je met de andere 2 strengen. 3 strenge vlecht erin, een beetje loshalen. Nu begin ik met de kleinste pluk. De andere 2 leg ik even aan de kant. En ik rol hem naast elkaar op. Zorg ervoor dat de punt en het elastiekje eronder zitten. En zet hem vast met een schuifspeldje. Dan rol ik de middelste pluk eromheen. En ook die zet je weer vast met een schuifspeldje of met een steekspeldje. En datzelfde doe je ook met de laatste streng. Aan het einde doen we nog wat steekspeldjes in, zodat de bloem mooi in model komt en ook stevig blijft zitten. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!